Misha, 40 jaar. Oh my god, can you believe it? Can anybody believe it? Ik bedoel, gedraagt hij zich überhaupt als 40 jaar? Wat denken we hier nou van? 40 jaar, Mies. Nou, allereerst, we gaan zo wat vragen beantwoorden. 40 jaar natuurlijk een hele mooie leeftijd, heel veel bereik, maar ook wel een tijd voor wat evaluatie misschien. Dus we krijgen straks wat antwoorden, maar allereerst misschien gewoon even initiële reactie. Mies, 40 jaar. First things first. Als je Mies zou moeten omschrijven in slechts 3 woorden, wat zouden die 3 woorden zijn? 1. Zelfspot. Misha, je hebt een goed gevoel voor zelfspot. En dat is een hele goede eigenschap. Je kan goed om jezelf lachen. Hou we zo. 2. Misha, je bent heel muzikaal. En daar baal ik wel eens van. 3. Tikkelt je eigenwijs, Misha. Soms, als je precies weet hoe het moet, volgens het boekje, dan ben je soms een beetje eigenwijs om het toch een beetje spannender te maken. En ja, ik denk dat is wel kenmerkend. Wat een baas. Goed bezig, Mies. Succes straks met die tweede. Misha van der Bult, I think you are funny. I think you are a life enjoyer. So let's put these 3 words for you, sir. And if I could wake you up for something, I could only imagine that I would wake you up for a nice fat joint, as we did in the Red Light District many years ago. So happy birthday, and I hope to see you soon here in Lisboa. This is my flat. Ciao. Allerliefste. Papa. Yeah! Easy going, laid back. Definitely adventurous. Creatief. Muzikaal. Gewoon een lieve jongen. creatief. Masterbrein. En lam. Zorgzaam. Gepassioneerd in heel veel dingen. Artiest. Een perfectionist. Is die altijd al geweest. Muziek. Want dat is zijn passie. En eerst was een denker. En nu is het ook een doener. Easygoing, vol ideeën en lichtelijk hypochondrisch. Wat een baas. Oh. 2. Linker handen. Creatief, chill, barrig. Dus gast, dat is een woord wat je al vaak gebruikt. Spanje, waar een land waar jij, maar volgens mij je gezinnetje en je ouders, je familie wil graag komen. Voetbal. Kusje, kusje, kusje. Ik ga me er niet aan wagen om Mies, om jou te beschrijven in een paar woorden. Dat wordt een verhaal niet geschikt voor alle kijkbuiskinderen. En tegelijkertijd wordt het te lang. Ook een dier. Ik heb geen idee, Mies, wat voor een beest jij bent. Ik kwam eigenlijk alleen maar tot het antwoord. Mies, Mies, Mies. Was Misha als kind? Misha was een heel leuk, lief kind. En zo luister naar alle verhalen. Hij was altijd geboeid door alle verhalen die je vertelde. Hij had interesse in heel veel dingen. Bouwen met Lego, met alles. Hij was altijd aan het spelen, op zijn eentje, rustig, had een fantasie. Ontiegelijk grote fantasie. Gewoon echt heel erg genoten van jou als kind. Als ik het samenvat, zou ik zeggen: zorgzaam, lief en best wel heel slim. Heel erg geïnteresseerd in sterren en alles wat met planeten te maken had. Je was eigenlijk gefascineerd door in spannende verhalen of spannende muziek zelfs. Je wilde als jonkie wilde je eigenlijk altijd al DJ worden of voetballer. Hele leuke zoon. Hartstikke lieve jongen, was Misha als kind? Als kind nog. Nog, en als nu nog steeds, maar als hij moest eten? Nou, hij eet nu beter dan als kind, want dan moest je er achteraan
speen instoppen. Daar weten ze in Exade bij de, wat is het, de kinderverzorging, nog alles van. Moet je een speen instoppen, want anders zat je echt helemaal onder. Wat was je eerste indruk van Misha? Jou voor het eerst leerde kennen, viel mij op dat je best wel perfectionistisch bent. Zeker met muziek. Soms kan je heel lang aan één stukje muziek werken, terwijl iedereen al zoiets heeft van, dit klinkt top. En dan nog ga je door, omdat je het nog net iets beter wil hebben. En dat is, ik denk, een goede eigenschap. Je hoort het terug in je muziek. Dus dat is niet veranderd. Ik kan me herinneren als de dag van vandaag. Want het was in Spanje, Malaga. De zon, zee, strand, lekker. En Ernest werd 30. Dat is nu zo'n 8 jaar geleden. Ik dacht, nou, gezellig, wat collega's van Ernest uitnodigen. We waren allemaal een beetje nieuw in Spanje. En Sascha zegt, nou, ja, maar goed, maar mag ik mijn vriendinnetje en mijn broer ook meenemen? Ik zeg, ja, gezellig, neem ze mee. Nou, zoals verwacht kwam familie van de wereld te laat aanzetten. En niet alleen dat, al redelijk van de kaart. En even kort samengevat. Mies dacht dat het leuk was om van ons dak in het zwembad te gaan springen. Waar net ook de taart voor Ernest klaar stond. Die samen met onze gasten doorweekt was op het moment dat Mies eenmaal in het zwembad zat. Dus op dat moment dacht ik, oh mijn god, wie zijn deze mensen? Nu weet ik dat jullie onwijs tof zijn, gewoon lekker van het leven aan het genieten zijn. En ja, ik hou van jullie allemaal. Dus mijn gedachte is niet veranderd. Jullie zijn nog steeds zo gestoord als ik weet niet wat. Maar wel met veel meer liefde dan de eerste ontmoeting. Oké, doeg! Nou, eigenlijk heb ik geen idee. Volgens mij was een van de eerste keren Balaton Sounds. En toen zat hij in een rolstoel met een gebroken been. Sindsdien, als ik op de grond zie liggen na een avond hard zuipen, denk ik, man. Had die rolstoel maar gehouden, Mies. Hey, jongen, op de volgende 40. Proost. Wat vind jij het meest speciaal aan Misha? Ik vind alles heel leuk van Mies. Er is niks dat ik de beste vind. Ik vind alles de beste van. You are always giving me a lot of compliments about how beautiful my hair is, especially when you have been drinking. And do you know that you actually did that since the first night that I met you? But besides from that, Misha, I think you're very diverse. I appreciate your diversity and your interest, your genuine interest in people. You are one of those, you don't only ask one question just to ask one question. No, you keep on asking, you ask 10 questions. You dig in a little bit deeper. And I think that's one thing that I really appreciate with you. And of course, I appreciate your sincerity, I appreciate your humor, your laugh, and that when you go for something, you really, really go for it. Or you just don't do it at all. It's all or nothing with you. Chloe, vind jij oma Mies leuk? Ja. Ja, ik zie jou echt als een van de meest ruimdenkende, analytische, creatieve, intelligente, vrije vogels die ik ken. Je houdt echt van het leven. Je bent echt een levensgenieter. Is oma Mies de beste? Ja. Ja. Vind je oma Mies grappig? Ja. Is hij de crazy king? Chloe, kan oma Mies soms ook een beetje irritant zijn? Ja. Ja, we zijn al een hele lange tijd samen. En elke periode heeft een eigen specialiteit en vind ook in elke periode iets speciaal aan jou. En wat ik vooral in deze periode speciaal vind, in de situatie waar wij nu in zitten, is hoe ik jou nu zie als vader en hoe gek je bent met Amélie en hoe dat gegroeid is afgelopen 1,5 jaar. En ook het feit dat je ook zegt dat je het elke keer weer leuker vindt worden en ja, en hoe je uitkijkt naar de volgende, ja, dat vind ik enorm speciaal. Speciale verjaardagsfilmpjes die we nu een keertje terug kunnen doen. Zoals die jij voor zijn vader maakte.
En voor zijn broer. Daar steekt hij altijd zo ontzettend veel tijd en moeite en creativiteit in. Vind ik fantastisch. Voor wat zou jij Misha's hulp voor inroepen en waarom? Als luisterend oor en als advies en eigenlijk voor een beetje alles. Maar als ik dan toch op één ding moet pinpointen, dan zou ik zeggen dat zijn hulp altijd wel heel welkom is in het maken van dit soort filmpjes. Nou, meestal als ik een nieuwe camera heel vet vind of als ik een nieuwe camera zie, dan stuur ik meestal een linkje naar Mies om even met hem erover te hebben. Hij heeft altijd goede kijk op dat soort dingen. Hij weet veel van camera's, weet ook wel veel van filmen. Dus eigenlijk is hij mijn filmadviseur. En ik vind het altijd leuk omdat jullie altijd heel veel sparren met elkaar. En daar zou ik Mies voor inzetten om te sparren, want hij komt er dan altijd weer op terug. En dan gaat hij er even over nadenken en dan komt hij er op terug en heeft hij iets vets gevonden. Of dan, ja. En dan zie je hem al denken en dan komt hij daar weer op terug. En dat vind ik heel leuk. Dus ja. Mies... Ja, vind ik ook leuk. Ja, we zetten jou in als sparringspartner. Als Mies nou een dier zou zijn, welke dier en waarom? Beer. Ook op deze. Ook op een gorilla? Ja, dan ga ik zo lopen. Ik ben op mijn dier. Maar het meest op dit, omdat Misha kan toch niet op vier poten lopen en een beer loopt op twee poten. Slingeraap natuurlijk. Zou ik hem vragen om bij mij te blijven slapen, dan bedrijven we de liefde als twee slingerapen. Als ik jou moet vergelijken met een dier, dan ben je ook een beer. Oh, is Misha. Beer. A beer, because he's so huggable. And furry. And furry. And chill. Een bonobo. Gedraagt zich als een aap. Niet gewelddadig. And can never stop making love. Mies die, zoals we weten, houdt Mies natuurlijk enorm van voetbal. Dus dan de vraag, als Misha nou een bekende voetbalspeler zou zijn, welke voetbalspeler zou hij dan zijn en waarom? Mag ik jou wat vragen? Ja man, natuurlijk, vraag maar. Hey, als jij Misha zou vergelijken met een voetballer, met welke voetballer zou je hem dan vergelijken? Met een voetballer? Ik denk dat Misha graag wil horen dat ik hem vergelijk met een Zlatan of Messi. Dat ga ik niet doen, want ik vergelijk hem met een Theo Jansen. Omdat Misha heel goed is in wat hij doet. Maar Misha is ook niet vies van een feestje. Dus daarom vergelijk ik hem met Theo Jansen. Ja, daar kan ik me wel in vinden. Is goed. Als hij zijn Duitse shirtje aan heeft, moet ik eigenlijk gelijk aan Rudy Völler denken. Profvoetballer waar ik jou dan mee vergelijk, dat is natuurlijk Jeroen Verhoeven. Beste Misha, 40 jaar hier op aarde, dat moet gevierd worden. Je bent een zeldzaamheid, een uniek stuk met kwaliteit. Een goed jaar wordt niet ouder, de kwaliteit die hij belooft. Moet zich blijven ontwikkelen en minimaal 100 bedragen, beter 40 en pittig dan 20 en ranzig, hemels, jouw John de Wolf aka Anne en Max. Max Genning, een niet speciale speler, maar had zo zijn momenten. Op een gegeven moment moest hij noodgedwongen in de spits gaan staan en scoorde zowaar 2 goals. Waardoor de geweldige Schenning in de spits olé olé in het NAC-stadion klonk. Misha van der Beeld, degelijke voetballer met af en toe geniale momenten. Markie Schenning houden. Hoe is Misha nou eigenlijk als collega? Hoe is Misha mee samen te werken? Oké, man, waarom vind ik jou zo'n toffe collega, weet je, dat is ook echt een ding. 40 fucking jaar, gast. Je bent gewoon een dope dude. En boytjes is the shit. Be proud of that shit, man. Dat is vooral voice messages. Ik heb dat even geteld en ik heb al bijna 2 uur aan voice messages in 2019 alleen niet meer doen. Hoe was Misha's huisgenoot en waar kon je aan storen? Misha. Legendarisch zijn natuurlijk de ochtenden dat ik je uit bed moest schoppen om naar school te gaan. En dat je daarna ook nog presteerde om een half uur onder de douche te staan. Maar Mies, we hebben 1 goede gewoonte van je overgenomen. Zittend onder de douche, een heerlijke cappuccino. Proost jongen, op je verjaardag. Hoi. Hoi. Ja, het
kwam me regelmatig voor, dan wou je lekker gaan douchen. Maar daar was meneer voor. En in plaats van dat hij dan even 5 minuten doucht, had hij een bak koffie meegenomen, een pakje peuken. En dan was hij al zittend in slaap gevallen onder de douche. Wat resulteerde in 2,5 uur later dat hij er een keer uit kwam en dat jij kon douchen. Sas die vroeg mij, gaf om je aan het omschrijven hoe je was in je stemtijd, toen ik je leerde kennen. Met, toen we samen in de church aan wonen, met Niek en Mart en een andere Mart. En eigenlijk het enige wat echt goed binnen schoot van jou was het morning ritueel. Het wakker worden, natuurlijk weer veel te laat, want we waren de nacht doorgegaan om muziek te maken. En dat je dan binnenkomt, niet aanspreekbaar, gelijk door naar het koffiezetapparaat, kopje koffie zetten, pak je stoel erbij, peukje erbij, peukje aansteken, stoel onder de douche neerzetten. En lekker met je peukje en een kopje koffie, 3 kwartier in de douche hangen. En daarna naar buiten weer en begon alles weer, was je er weer bij. Ging weer muziek maken, ik ernaast zitten, kijken wat je allemaal doen was. Beetje visuals, DJ'en en VJ'en. Ja, dat was mooi, een mooie tijd. Ja, nu 40, met papa. Als je om je heen kijkt ook, vet veel vrienden daar. Volgens mij is het echt wel een tof weekend, wordt het. Dus neem nog een rivierwijkers combootje op me. En ik zie je snel weer, man. Geniet ervan daar. Later. Dan zie ik toch in eerste instantie stapels pizzadozen voor me. En van die afbakstokbroden met kruidenboter. Schoonmaken en opruimen, dat was niet bepaald een prioriteit in die jaren. Tot mijn frustratie, af en toe. Maar uiteindelijk herinner ik me toch vooral mooie avonden. Met mooie gesprekken en jaren waarin de basis is gelegd voor alles wat ik nu nog weet van voetbal. Tegenwoordig is Misha als huisgenoot denk ik niet super veel veranderd. Drinkt minder koffie, maar zit nog net zo lang onder de douche. Nou, wat vind je van Misha zijn party attitude? Nou, eigenlijk heb ik jou zo leren kennen, want tijdens een feestje, ik weet niet of het een afterparty was, het was overdag, het zal wel een feest zijn geweest. Sprong Maurits in een zwembadje waar jij in zat op jouw voet en toen heb jij je voet gebroken. En ik heb toen je eerste hulp verleend aan jou. Dus zo heb ik je eigenlijk leren kennen en was eigenlijk wel, ik weet niet, het is altijd wel zo'n verhaal geweest en gebleven. Ja, vind ik wel mooi. Maar hoor je dus jouw party attitude beschrijven, ik maak me ook best wel snel een beetje zorgen zoals je weet. Je bent een wilde bras. En ik denk niet dat het dit weekend anders gaat zijn. Maar ik zeg wel heel vaak tegen jou, Misha, zou je niet even water gaan drinken? Nee joh, nee. Of Misha, zou je niet even stoppen met bier drinken? Ja, dus je hebt jouw party attitude is dus, met veel drank. En punt. We only remember our last party in Budapest. And we don't know why you disappeared with this naked woman. All in. He is definitely always all in. It's like there is no tomorrow. Ja, wat ik vind van je party attitude. Maar echt, als ik echt om iemand keihard moet lachen altijd als hij bezopen is, ben jij het. Echt, ik weet niet hoe je het voor elkaar krijgt. Maar echt, jij kan je in de meest vage situaties brengen. Echt. Die filmpjes zijn ook geniaal altijd die we dan krijgen. Ja, echt niet normaal. En ook je eeuwige WhatsApp berichten. Nou echt, ik lach me altijd helemaal stil. Waar denk je dat je Misha midden in de nacht voor kunt wakker bellen? Laat me horen. Yo, wacht even man. Als jij Misha 's nachts ergens voor wakker zou kunnen bellen of maken, voor wat zou dat dan zijn? Misha, ik
denk voor een goede muzieksessie. Gewoon samen midden in de nacht nog even jammen met muziek. Ja, dat zou wel leuk lijken. Klinkt goed. Het mooie van Mies is, als je midden in de nacht opbelt, dat hij altijd wel in is voor een feestje. Als je hem belt, binnen 10 minuten staat hij in zijn klofje klaar en binnen een half uur heeft hij zijn eerste whisky cola in zijn handen. Helemaal top. Zoals ik hem nog ken, sliep hij eigenlijk niet 's nachts, dus hoefde hij hem ook niet wakker te maken. Maar waarom hij opbleef? Potjes risk, lekker muziek spelen, af en toe stiekem een bluntje roken, maar vooral heel veel gezelligheid. Wat zou Misha doen met 50 miljoen? Je zou denk ik na 3 weken jezelf terugvinden met een dikke kater in de woestijn van Dubai of zo. Maar dan zou je wel iets serieus gaan doen met je geld en denken van ik koop gewoon even een eiland. En dat eiland, dat zou je in 3 stukken verdelen. Ten eerste natuurlijk voor familie, om er een supermooie plek waar je al je kinderen kunnen opgroeien, waar je gezellig met Shaki kan zijn. En ja, daarnaast moet het natuurlijk ook een plek zijn om jouw Math Scientific Masterpiece te kunnen bouwen in de grootste studio die je ooit gezien hebt. En last but not least zou het een plek worden waar alle artiesten, muzikanten, ondernemers, outcasts allemaal bij elkaar kunnen komen om er een prachtig, creatief, levendig, vierend bolwerk van te maken die een prachtige uitstraling heeft naar de rest van de wereld en waar iedereen welkom is. Dit wordt echt de Boyki Empire. The island of your dreams. Yes. Ja, naast elke mogelijke synthesizer die er bestaat, dat je die zou kopen, zou je ervoor zorgen dat ook je 2 dochters, als alles goed gaat, komt er een 2e dochter, dat die daar ook in ieder geval iets aan gaan hebben. En overwinteren op Bali is geen discussie meer. Dat is sowieso dan in kannen en kruiken. Als je nou 1 advies met Misha zou mogen meegeven in zijn 40ste, wat zou dat nou zijn? Zelsa, ben je hartstikke succesvol. Blijf altijd met je benen op de grond. En verander niet wie je bent. Na lang nagedacht te hebben, zou ik zeggen, koester je geliefden. Koester iedereen waar je om geeft. Stop er energie in. Wat je geeft, krijg je namelijk meestal terug. En liefde geven en liefde krijgen is toch eigenlijk het belangrijkste in het leven. Misha, jij wordt alsmaar ouder. Nu al zijn het 40 jaar. Huwelijk staat wordt steeds vertrouwder. Maar met jong zijn lang niet klaar. Onze raad aan jonge vaders, ga zo door, je bent nooit klaar. Misha, you are growing older, silver threads among the black. Growing older makes you bolder, on this road no turning back. Ga zo door, jongen. Nou, Mies. Hele hoop inzichten, antwoorden. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad. Je hebt echt genoeg info voor de next 40. En hier nog wat mensen die er niet bij konden zijn, die toch wel feliciteren. Ze zeggen geniet ervan en happy birthday. Mwah. Yo, Mies. Je ziet, ik zit er niet al te horizont fruitig bij. Gisteren met Hans op pad geweest, dat was lachen. Yo, Mies. Happy birthday, motherfucker from the Philippines. Je weet het zelf. Check it out. Woo! Ik vind het heel jammer dat ik er niet bij ben. Ik was er heel graag bij geweest natuurlijk. Maar zie je snel, zie je ergens in april. Maak er een mooi feest van. Cheers. Proficiat Mies met je 40ste. Ik hoop dat je een super fijn feestje hebt. Yo Mies, gefeliciteerd met je verjaardag man. Je hebt echt een mooi feestje uitgegeven. 40 lentes jong. En het is hier fantastisch. Hoi Mies, ook al 40 jongen.
Feliz cumpleaños heet dat hier, geloof ik. Geniet van je tijd hier in Spanje. Hé, lieve zoon van mij. 40, wauw, proficiat. En heel veel succes, geluk en vooral veel liefde gewenst voor de toekomst. Hou van je, doei. Hey Misha, van harte gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Je hebt een hele mooie mijlpaal bereikt. Zeker, en we hopen nog op vele leuke en gezonde jaren. Geniet ervan. Zekers. Ik ben een Nazi. Nazi. Nazi met een homo-syndroom. We gaan eens even bij die gasten kijken. De boykies. Even zien of ze jou willen feliciteren. On the count of three. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday! Cool, thanks guys. Yo, Mies. 40 jaar alweer, jongen. Zolang je maar geen 40 bier gaat bestellen. Vanuit de Saksische Schweiz. Gefeliciteerd! Hey, Misha. Tony hier. Ik ga even schuilen achter deze beer. Dat doe ik niet zomaar, maar ik ben naakt. En ik vind het niet gepast om af te leiden. Van waar het over gaat. En waar gaat het over? Je bent jarig, je bent 40, je hebt een mijlpaal bereikt. En dat moeten we hier te doen. Dus ik zou zeggen van harte. Gefeliciteerd, Mies. De Big 4-0. Laten we even een goed feestje bouwen in Spanje. Yo, Mies. Happy 40th birthday, bro. Well, man, as I'm already pushing 40th, I can tell you something, there is nothing to worry about, man. Really, nothing. Hey Mies, gefeliciteerd met je verjaardag. Hele dikke kus uit Londen van mij en natuurlijk van Ernest uit Nederland. Mwah. Well, I accept the slight rectal dysfunction that might occur. Oh Mies, ouwe batsen. Gefeliciteerd man. Box! Hey Mies. Nog van harte gefeliciteerd, man. Ik heb je nog helemaal niet gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Jij blijft altijd jong. Jij blijft altijd jong. Jongen, en natuurlijk het boykie. Een party hier. Villaatje Montpellier. En natuurlijk. Ik dacht ook dat ik een filmpje had gemaakt, maar vanmorgen bleek het een foto. Dysfunction as well. And with me, I already have like a early signs of dementia. Yo, Mies! Happy birthday, Mies! Gefeliciteerd, 40 jaar! Hey. Vanuit Amsterdam-Oost hier een hele fijne verjaardag toegewenst. 40 jaar alweer, namens familie Ucheller. Al het beste, jongen. Veel geluk en gezondheid. Laters. And also, like, my joints are all fucked up, man. I really like... And you know, I'm drinking too much and my liver is kind of like... But other than that, man, nothing, man. It's your best years. So best, man. And hope to see you soon, man. All best. 40 is een mooie leeftijd. Ik hoop er zelf ook op korte termijn aan te mogen geloven. Het is een mijlpaal, maar 40 is de nieuwe 30. Dus maak je geen zorgen. En alles gaat goed. Na die andere mijlpaal, je huwelijk, heb je het erg goed gedaan. Het huwelijk was ook bijzonder goed gesloten. Dat ben ik wel met je eens. Maar daarna hebben jullie er iets moois van gemaakt met een mooie dochter. En more to come. Maar 40 is nu even waar het om gaat. Geniet ervan. Maak er een mooi feestje van. En ik zou zeggen, dikke kus. Groet van Tony. Doei. Yo, Misha. 40. What the fuck. Dat is zo oud. En wij kennen elkaar dus al zo ontzettend lang. En dat vind ik heel tof. En ik wens je een geweldige... komende 40, 50, 60, 70 jaar van je leven. En je bent een gek mens. En als ik aan jou denk, dan denk ik aan mega chill type. Geniet van vandaag of later en van je leven. En ik zend je groeten uit Amsterdam. Hoi Misha. Hoi Misha. Hoi. Gefeliciteerd. Hippe de piep. Hoera. Hoera. Hippe de piep. Hoera! Hippe de piep! Hoera! Ei, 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 en we zijn zo blij. Want Misha die wordt 40 en dat vieren dan wij. Blij, ei!
Yo, Mies. Gefeliciteerd met je verjaardag, kerel. The big 4-0. Congrats, buddy. Hey, Misha. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Ik wens je echt een prachtige tijd in Marbella. En echt gewoon heel veel geluk in het familieleven. En dat je nog lekker de rest van je leven keihard muziek kan maken. Heerlijke drum en bass. Ik zie jou weer in Nederland en dan doen we dit feestje nog een keertje over. Yo, man. Laters. Goeie tijd. Hoi. Misha, gefeliciteerd, kerel. Mav Scientific, onze fast-tracker, nu ook 40. Welcome to the club. Ja, Bosman, van harte gefeliciteerd. Ook namens mijn dochter Fine. Fijne verjaardag, later pater. Big birthday, Misha. Ja, van harte gefeliciteerd. The big 4-0, 40. Fantastisch. Yo, Missy Boy. Hey, van harte gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Van harte gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Ik wens je nog vele jaren een goede gezondheid en geluk. Ik hoop dat we een goede party hebben en dat we het gewoon super gezellig hebben in Spanje. Ik weet dat ook bijna wel zeker natuurlijk. Misha, motherfucker. Gefeliciteerd jongen met je 40ste verjaardag. Wie had gedacht dat jij die 40 zou halen? Ik wel, vooral hoe je de laatste jaren bezig bent met gezond eten, kindje, tweede kind op komst. Het enige nadeel is natuurlijk wel dat je straks pas met je 65 of zo keer weer alleen met Jacques bent. Dus ik ben benieuwd hoeveel kinderen je er nog bij krijgt, want dan wordt het misschien zelfs wel 70. Aan de andere kant, je hebt nog heel veel haar, je ziet er nog hartstikke jong uit. Ik denk dat jij de volgende 40 jaar in alle vertrouwen tegemoet kan zien met je leuke gezin, je toffe baan, je leuke hobby's en wie weet straks een heel mooi huis. Dus maak er een heel mooi jaar van en op naar de volgende 40. Ik vind het echt super vet dat we samen een boekje zijn gestart. We hebben een hele mooie tijd gehad en nog steeds natuurlijk een hele mooie tijd. Gefeliciteerd! Van harte gefeliciteerd, Misha! We vullen elkaar ook super goed aan. Ik weet nog wel dat we op Wintersport waren. En dat ik bij jou met NLP een soort test heb gedaan. Om te kijken van wat jouw manier van denken is binnen een bepaalde situatie. En dat was dan natuurlijk werk. En wij waren precies het tegenovergestelde van elkaar. Maar ondertussen zijn we wel exact dezelfde levensgenieters en vrije vogels. Dus dat komt weer super goed uit. En juist het tegenovergestelde zorgt er weer voor dat het een hele goede balans is. Dus we hebben elkaar echt nodig om boekjes groot te maken. Nou, en dat doen we ook super goed. En we zijn gewoon super lekker bezig. En dat wil ik gewoon echt volhouden. Ik wil je wel één advies geven. Dat scheelt op mij weer heel veel tijd. Gemiddeld doe je ongeveer zo'n 15 minuten over een WhatsApp berichtje. Nou, laten we er even vanuit gaan dat je er ongeveer zo'n 8 stuurt per dag. Nou, dat is 2 uur per dag. Even uitgerekend, dat is ongeveer 520 uur per jaar. En dat zijn ongeveer 13 weken. Nou, dus ik luister gewoon gemiddeld 13 weken lang, fulltime weken, naar jouw geouwehoer. Nou, dat is een beetje lang, hè? Dus dat moet echt wel wat korter. Mijn voorstel is dan ook om gewoon even samen naar Bali te gaan, bijvoorbeeld. Daar even 13 weken te gaan zitten. Lekker onder het genot van een biertje en lekker surfen. En nou ja, dan kan ik ook wel dingen natuurlijk wel ook goed aanhoren. Dus dat komt hartstikke goed. Nee, zonder gekheid. Je bent een van mijn betere vrienden en een fantastische compagnon. En ik ben echt super blij met je. En volgens mij zijn we ook hartstikke blij met elkaar. En op naar de 50. Even die oude rokketjes, weet je wel, van 50 jaar. Tat, doe ze eventjes. Tuurlijk. Again.
Happy birthday, Michel. Happy birthday. Chemies vanuit het zonnige en warme Argentinië. Van harte gefeliciteerd met jouw 40ste verjaardag. Fijne dag. Birthday, Misha. Fijne dag hoor. Toch nog. Gefeliciteerd. Bon anniversaire. Hey Misha, gefeliciteerd met je verjaardag. Yo, Mies, jongen. Gefeliciteerd. 40, jongen. 40. Ik kan helaas niet bij zijn, een paar weken ook weg. Maar volgens mij heb je genoeg mensen om je heen om een vet weekend te maken. Dus veel plezier, man. Veel plezier. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven. De piep. Hoera! Gefeliciteerd, ouwe Rups. Hey, Mies, heel erg gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Jammer dat we er niet bij kunnen zijn. Maar over 40 jaar proberen we het gewoon nog een keer. Veel plezier. Lang zal die leven, lang zal... Misha, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. En maak er een hele mooie dag van, jongen. Nog een keer. Hyperpiep, hoera! Hyperpiep, toeklaas. Hyperpiep, hoera! Hyperpiep, poelaas. En zullen we dan ook nog even doen? Gefeliciteerd. Ja. Gefeliciteerd. Maar mag ik het nu doen? Ja. Gefeliciteerd. Ik mag nu. Ik mag. Ik kan het met je pop doen. Ik mag nu. Ik wil het nu. Morning, Misha. Happy birthday. Happy birthday. Het läuft. Ja, das ist, oh ja, stopp mir das. So, happy birthday, Dana. Ja. Oder? Ja. Happy birthday. Eine Zeile. Ja. Happy birthday. Bei drei. Ja, und an Misha, ne? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, dear Misha. Alles Gute für dich. Glückwünsche? Oder soll man nur Glückwünsche machen? Ja, wir können auch mal so probieren. Hey Misha, all the best for your birthday from the Camino Blue Kindergarten. See you very soon. Have a good day. Das ist okay, oder? Ist okay. Das happy, happy 40th birthday, Misha! Welcome to the 40s, but you know it's the new 30s. I wish you all the best, all the wealth and health in the world, and I am very, very happy to have you as my brother-in-law. I couldn't imagine to have anyone else that would be better, more sweet, more funny, more crazy, and I mean, after all, you are my half-brother in crime. Love you loads. Yo, Miesman, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. We kunnen er helaas niet bij zijn, maar het is een enorme vijf, heb ik vernomen. Dus geniet er gewoon nog van. En wij gaan snel weer even een keer meeten en even bats op de desktop. Bye. Happy birthday, Misha. Hartelijk gefeliciteerd met je. Met je 40ste verjaardag. Yeah. Yo Mies, goedemorgen jongen. Van harte gefeliciteerd met je 40ste verjaardag. Weet het, 40 is het nieuwe 30. Dus keep on dreaming. Hi Misha, happy birthday.
Hippie de piep! Hoera! Hoera! Hé, hey, Mies. Miesja, gefeliciteerd met je verjaardag. Nog een hele mooie dag gewenst. En heel veel mooie en gezonde jaren voor jou en je gezinnetje. Hé, Toby! Hoera!